Een skoft lang stie de tjerkentoer van Wiens zonder wanne. Dit omdat de Sint-Vituskerke in de Steigerstier van grut onderhoudt. Nood de renovatie klaar is, kan de wanne weer naar boppen gebracht worden. En dan maar even wachten. Even wachten. Ja. Dat weer al een hele klim. Ik geloof 6 leiders. De toer die is zo'n centimeter hoog geloof. Dus we zijn er tegen geweest, maar vooral nooit die wanne er weer op stiert. Want de mensen die hebben bol mist. En op de kop van het cirkel, daar staat ook nog op de nok, daar staat nog een heen. Dat die heeft nog weer wat gezelschap. Ik geloof dat 2 weken geleden toen binnen de wiezenplaten binnen weer opkomen van de klokken. Dat de klokken nog wat ook weer. En dan wordt het metselwerk dat wordt naast de moerankers die weer naast de klokkenstoel die wordt naast en de wanne en het oerwerk ook. De wanne van koper is opnieuw vergulden en draait weer soepel op kopervet. Toen de draaghellen weer, toen stier er onder in het cirkel en toen heb ik hem even bezonnen en toen weer er helemaal green uitslag van de koper. En nou, Simon Sure heeft er nou weer hartstikke mooi met bladgoud er beplakt. Oh, zeg is dat, hè? Wat hier is weer. Faber hoopt dat de wanne nog honderden jaren meegaat. Voor eerst vladt het er nergens heen en pronkt het er weer op zijn vertrouwde plak.